Ik ben Marieke van Dellen van Bijma Fashion uit Dokkum. En waar zijn we? Waar we zijn? We zijn in de Jister in E. En wat is hier te doen in de Jister? We hebben vanavond een fashion bingo. Een fashion bingo, echt met leuke prijzen en tussendoor een mooie modeshow. Er is gekozen voor deze combinatie. Dames vinden het gewoon heel erg leuk om hele mooie prijzen te winnen. We zetten het op social media en de aanmeldingen komen binnen. De collectie is echt wat op dit moment speelt. Wij kopen in voor het moment. We zijn om de week in Amsterdam. Daar halen we de nieuwste spulletjes weer op en dat wordt dan geshowd. En tot slot, waar kunnen we jou vinden? Je kunt mij en bij maar vinden shop bij Boonstra Bloemen in Dokkum. Dat is bij de Spar. Wij hebben geen website, we hebben wel Facebook en Instagram. En daar staan dagelijks onze nieuwste items op. En heb je nog wat tips voor de dames mee te geven? Tips? Ja, ga gewoon een beetje lekker kleurrijk de zomer tegemoet.